Goeioen en welkom bij het Scootjesjournaal. Het waait dat het rikkert hier op de Hegemermaar. En dat weer van de Midden-Ixa. Dus hier het Scootjesfilm, de inhaalwedstrijd van Starum, weer net terug. En dat is hartstikke spietig voor zelfs, want het is tegenspannend in het klassement. Daarover praat ik dadelijk in het Scootjesjournaal met Sippie Tegelaar en Elke Lok. Maar wij ik een reportage over de familie Brouwer in het ramp van Zondag hier SKS. En alle dagen van zelfs een scootjefan. Maar ja, het komt net terug, Joet. En toch ben er altijd mensen op en om de mar. Ben je nog scootjefans? Touch the ground and the top of the trees. I hear the thunder and the way that you breathe. Look up to the sky. Sweet sunshine, lifting you up. Sweet sunshine, lifting you up. Ja, je kon maar een beetje, beter een beetje schoolie van de midden hier op een maar, want die wien weer een rikkende hut. Sippie, het waaide heel hut, het koe echt net. Nee, dat viel snauw ik nog wel. Hè. Het is echt een dichte wien. Wien krijgt 5, nou ja, maar ik denk dat nog heel die maar uitzitters van size. Maar het is een hele dichte wien, dus dan vielst hem ik, als wij hier staan, dan viel je heel tijd achteruit druk te worden. Hè. Ja, toch is het spietig, hè? Ja, het is hartstikke spietig. Ja, want ja, morgen ligt het niet zo best en dat is wel heel skonde wezen. En dan, dan wordt het al heel gauw vreed. Ja. Nou gebeurt het eigenlijk haast alle jaren wel, toch? Ja. Dit jaar trek ik een beetje bij. Het kind het oors. En van de morgen tochten we nog van nou misschien kind het trok in en dan wordt het een hele drege wedstrijd. Maar die jet er eens ik bij, krijg ze als juster. Nou ja, het koer net. Het koer dus net de wedstrijd van Joet, maar wel teleurstelling. Ik bij de wedstrijdcommissie. We hebben even afwachten. We zouden om 3 uur starten. Dat is dus al een uur later. Maar dan had er telkens vlagen van zo'n dwaaien knopen, 28 knopen. Dat is een windkracht dikke zo'n. En dan is het net vertrouwd. Nou, zei Piet Paulus, maar het lummert wel in de ren van de media. Wil je hem daar net op wachten? Oh, we zitten nu nog in het buienfront. En als je aasten, dan moet vatrijden binnen schepen al op een maar. En dan, dan neem je onnodig risico. Ja, ik ken het in het waarsje, maar zaten we nou zielig kent wel. Maar ja, ik weet niet wat voor informatie ze hebben. En ja, daarmee hebben we het dan. Het is een beslissing. Ja, ze zijn bang dat het net genoeg houdt, flauwe zo. Oh, oké. Nou ja, nou, het zou kennen. Het waait wel hard, maar ietsje harder als juster. En ja, we konden wel uitschouwen, joh. Ja, ik denk dat hun een beetje bang zijn voor de windkrachtzone die erin zit. Want ik weet niet hoe het dan verzekering technisch al is. Ja. Dus ze zullen wel verstandig besluiten hebben. Ja, Gerard heeft eruit geweest. Die zei, ja, voor mij het koer. Ja, ik denk dat wij er ook wel klaar voor zijn. Maar je hebt er meeste levens en dergelijke, weet ik volle wat en materiaal. Dus misschien wel een verstandig besluit. Nou, we zijn het al bezig, dus dan zijn we van proberen we het toch even. Even trainen? Ja, je moet er wel in trainen, hè, want juster gaat het net zo super. En je wil een oorzaak hebben en ik hoop dat we die nou voelen. Wij zijn er helemaal klaar voor, maar ja, het waar is baas. Ja, het waar is baas en dat is ook maar goed. Dat wij het bepalen moesten, dan winnen er nog volle meer oorlogen, denk ik. Elke, we kwamen tot de conclusie het koer net. Gerhard Pietersma zei,
nou ja, ik hiep misschien wel risiken. Ja, dat had de score in één keer ongehaald. Dus dat is Humburg even van iemand die het juist het verleden had in het klassement achter Ruudslijn is. En eigenlijk zo volle mogelijk geleden niet hebben om in het klassement weer om te komen. En dan zei het van we hier wel zielen kennen. Je kent wel alleen zielen, maar je kent geen wedstrijd. Nee, daar is het dan echt te gevaarlijk Ja, voor. ja. Dan geen scootjes om. Nou, Of ervaringen. Ja, maar als zo, juist de stad zei dat we al een beetje penibel al jaar hoe dat, want dan zit je vrij dicht bij elkaar. Hier bij de tonnen weer een paar keer dat ze vrij dicht bij elkaar zitten. En ja, ze hadden een skip staat nou maar net meer in de hand bij Windkracht 6 zo'n. Want ze kreeg 4, maar het had echt de hulp met je 6 west en dat had die man niks jongen op computers. Dus, het had in de zon zitten. Ja. En ja, dan mij weer net goed. Het zit zelfs in het reglement. Ja, nou hier juist de Gjalt en Tjalling van den Berg. En die zijn, je moet er maar elke wie zielen kennen. Ja, dat is wel makkelijk zijn dat je hier aan tafel zit, hè? Nee, ik denk dat het ik net ken wat elke keer zei. Van had je die tonnen, was je al, dan kom je de eerste de bovenste tonnen. Nou, doch het dan maar eens. En ja, je kent het net sturen meer. Dus dat is vast gevaarlijk. Ja. Ja. Het is ongelooflijk spannend in het klassement en daarom is het eigenlijk wel heel spietig, hè? Ja, natuurlijk. Het is volle mogelijk wedstrijd, maakt het volle mogelijk leuker. Alleen de overkant van het verhaal is, ze staan nog mooi tegen Belko, dus kent ze spannend blijven. Ja. Maar jouw en lang, waar komen er mee? Elke beetje wat morgen is wedreeg, komen er beter van te staan. Ja, Dus, het is maar de vraag of het mond er ook in kan. Dat denk ik net. Dat denk je net. Heel somber en de meeste thuis, maar Ja. ik denk het net. Nee, Ja. nee. Ja, laten we eens hoe dat klassement hebben. Want we hebben het er haast alle dagen hoor. Maar het blijft toch heel bijzonder dat het zo dicht bij elkaar zit. Ja, het meest bijzondere vind ik toch wel van Langwaar. Dat vind ik echt fantastisch. Dat maakt ik van die jongens echt geweldig wezen. Dat het zo goed gaat met dat skip. En dat is wel de verrassing, vind ik, dit hele seizoen. En Jenne Wout, die dan juist een mindere wedstrijd ziet, die zit dan in één keer op een 4e plek in het klassement. Zat dicht luid bij elkaar. Maar het ben inderdaad, het ben net een skip waarvan je op Varhoorn sinds een zoon van nou, die zitten bij de eerste treien. Ja, wat verrast jij het meest dit kampioenschap Eelco? Nou, eigenlijk niks, want ik heb van het seizoen zijn van Sjoen de voorwedstrijden, Jouren rent het hurste. Ik zei, snits kan wel laatste worden. Nou, dat gebeurt net helemaal, maar dat zou ik misschien niet kennen. Jou ken ik nog. Er kan wel nog een skip een kampioen worden. Ik zei juist wat zijn jongen. Ik had drachten jongen. Die zielden, die hoeden hullen net te knikken naar wat dan ik. En die hielden uiteindelijk het skip beter in de hand als Langwaar en de Jouren. Maar die rennen nou bij Krijkheuder. En Langwaar, ja, dat zit je helemaal gelijk aan. Dat is zo'n wonder. Je knappen het skip op. Dat komt op 20 juni komt het klaar. Dan is er een jubileumwedstrijd. Dan stappen ze voor de eerste keer op het skip. En dan winnen ze dadelijk. Ja. Net meer met de handen aankomen. Je had één keer die in Langwaar zelf. Ja. Oren vak op zet, idioot. Dat is, het ging mis. En als je, laat ik even op Huzum komen bijvoorbeeld, Juster. Die kennen, die wien helemaal net die koen ze net aan. Hoe spietig is dat? Dat zo'n scootje dan net mij komen kan. Ja, dat is ook griezelig spietig, want wij binnen natuurlijk een beetje wend van Huzum dat ze een beetje achter ons zitten. En je hoopt dat zij nou stadig gewoon een beetje naar voren scarrelen zullen. Maar dat tuig schijnt net goed te wezen van deze wind. Ze daarover en zei ze van kom op, maar jild, want wij hebben geen jild om een tuig te kijken. Wat ze dan broeken kennen, maar deze wien. Omdat dit skip is nijkomen, Perilien, en er binnen net zo volle tuigen bij. Dus je kan net een meerwaartuig hebben. Maar het is wel zo dat de tarrieringen van scooters in het werk staat binnen, dat je beginnen heel maat al te zielen. Dus je moet eigenlijk je wel kleer van wezen. Ja, maar ze zeggen we hebben geen jild. Om beter, dat is uitzeild steeds, uitzield. Dus er wordt per scootje tussen de 50 en de 200.000 euro uitjoen per jaar. Ja. Dat mag ergens geld voor u bij. Ja, is dat zo? Want de ene commissie had ik meer geld te horen, toch? Ik denk dat 200.000 wel een heel soort geld is. Dat zal net bij gemiddeld. Bij elk scootje, dat vind ik een heel soort geld. Nou, en ik kan me voorstellen dat dat voor de commissie als net het wan is. Nee. Dus valt zo'n ieder dan, als je dat geld dus net hebben, valt hij er dan boeten? Op een bepaald moment. Ja, dat is natuurlijk schande. Ja. Dat is ze wie een wolf en doel om bij te starten trouwens. Dat vind ik dat toch ik wel weer stoer. Want het waait er nog hudden. Ja. Dat is toch... Ja, maar dat kan je wel bijstellen. Hè? Juist dat moesten ze weer inreven. Dus dan wordt dat heel iets moeilijker. En ook kunnen ze er meer kleer van werken. De hullemoren zitten van dat tuigen nog wat strakker om. En dan kan het misschien. Ja. Dat is hopelijk. Ja. Wat ik opvalt is snits. Dat net echt mooi komt op dit moment. Wat denk je waar dat om leidt?
Ik zou het net weten, maar het zou kunnen dat het te krijgen het maar een oortuig. Dat zou kunnen. En we toch dat scootje dan toch even net de balans hebt, zodat je ons en zat trimt is als je ons wend binnen van snits. Ja, ik ben als heel nieuwsgierig wat Douwe Visser jezelf van vindt. Want die ziet het natuurlijk ik. En die zal ik wel wisselen nou, maar zijn fok. Om te cheffen dat het dan beter gaat. Wiels hij zo Het er al die. Vreet hier er al over fokker op. Ja, Wiels hij zo bekend stiet om iemand die perfectionistisch is. Ja, maar de meeste, ik verwacht je, we hebben maar eigenlijk maar twee goede zeilmakers in Friesland die scootjesturen mij willen. En dat wordt op een computer stuurd. Dus, en ze had hetzelfde programma erin. Dus in die zin denk ik van, dat snap ik net dat een oren. Ja, wat is het verschil tussen die zeilmakers dan? Wat kan daar het verschil in wezen? Nou, daar kan geen verschil in wezen. Ja, dat zal, want oors dan heb je net iemand die bij Molenaar giet en de oor. Nee, maar Douwe Grauw, die doet er op het grauwste scootje komen. Bidden en smeekt Mike naar de Friesterstad. Dus en die grauwste, dat ken net, want Molenaar die zit in Grauw. Dus dat is een eigen zeilmaker. Ja, nou, dus die had Molenaar en daar ik mijn kampioen worden. Dus dat maakt het niks. Nee, het lijkt net om zeil. Waar leidt het dan om? Nou, ik neem aan dat er zeker wel verschillen in binnen. Want oors dan zo'n de skippers net kiezen altijd voor die of voor die. Ja, wat ik dan net begreep is dat als je tevreden bent over het tuig wat je hebt, dat je dan toch weer naar een oor willen. Ja, waarom zoen je dat had ik de meidje in mij, ken je wel goed mij een zeilmaker. Een zeilmaker moet jou ik vertellen wat er dien had en hoe dat tuig erop maakt. Ja, maar zo het ik net om details gaan. Hè? Details die ze verhoren, werd toch misschien krijg een beetje oorzaak. Ja, dat is ook, en dat word je natuurlijk beziekje of dat dan beter is. Nou, misschien is dit wel verkeerd uitpakt. Maar hij maakt het dan zelf een keer uitlezen. Ik zei zo wij zal hem ondervregen de komende dagen, Douwe Visser. Ja. Maar wij hebben ook een reportage in deze uitsturing. In het rand van Zantegier SKS doeken we in de historie van verschillende families. En Joet is de familie Brouwer ombaar. Op achtergrond leidt het Ljouwerterscootje, maar dus hebben we het net door haar zelf houden de Brouwers. Nou, die binnen een soort geledingen in de maatschappij van het scootjeshilm. En een van hen is Pieter Brouwer. Hij is net meer skipper van Jereveen, maar hij heeft er nog alle dagen. Had er wel eens scootjeshilm bij zonder Brouwers? Nou, daar gingen we toevallig weer mijn broer van een week met mij. En toen gingen we er dus even over. En ik zei, nou, ik ken me dat net heugen. Ik zei dat, ja, misschien in hele vroege tijd wel, hè, 40, 50 jaar of zo. Maar Paak had ik altijd ook mij ziel Paak het Ome Jan het wel zield. Nou, dus hij is in de 50 jaar toen wij begonnen. En dat had een skofje net west. Nou, in de 60 jaar weer. Nou, daarna omgekeerd. En er ben op een gegeven moment loop we in de fjouwer. Ik had een leuk boekje trouwens. Ja. Ja, mooi verhaal. Hoor. Ja, schitterend. Jem Heid had, ze altijd het scootjeshilm redden. Ja. Die wie op een jong zitten ze te brullen of vieren ergens in 53 en toen zijn we hadden meer scootjes en toen het de Lotus van Jem Heid werd Saf hier opknapt dat hij mij zield had. Klopt. Daar hield het dan wel eens over. Ja, nou ja, dat weet ik, ja, daar hield het wel eens over. Ja. Was je Willem die zielde? Ja. Pieter zielde. Lammert zielde. Akker zielde, zit ik daarmee. Jem Paak, die zielde op de poep. Ja. En had hij toen zien Jem Heid zield? Ja. In 53? Ja, in de kampioen worden. Ja. Paak in 53. Ja. Paak had zijn laatste tijdje had er sliten in Oonsjerk. Want hij wenne in Huski in Terhenne, zeg maar, door de oude bregen aan de rechterkant. Zijn oren, zeg maar, de laswal, waar nou het kameleon gebeurd is. Ja. En ja, hij zat het verhaal, hij lag in bed steken met die zeven. En toen op de andere kant is hij een kar of weet ik veel wat, maar met gasflessen. En dat ding ongeloofd in. Dat alle gezien, alles eruit, bij hem aan de andere kant van het veert. Ja, toen hij zei wie gelokt dat er in wezen niet bed steken lag. Want was hij er misschien ook wel net mee west. Maar die hier altijd zien, die wimpel, die hong uit zijn morgen van 1953. Een prachtige foto. Dit is een goud, man. Ja, echt prachtig. Ja, waarom kan Brouwers beter zielen worden? Ja, ik weet het net. Wij zeiden ook wel, net dat je heel goed zielen, maar het zielen zit wel in de game natuurlijk. Hè. Want mijn broer is net een wedstrijdzieler. En ik heb vroeger wel wat in de 16 kwadraat zield, maar net mijn oren meestal. Maar net zelf echt bewust met sneekweken en dat soort toestanden mij die. Nee, helemaal niet. En dat zus nou met Zuid Douwe van Grauw en zo. Die man die ben daar echt voor mee bezig. En die ziel ik op een oren, net op een oren manier, maar toch, die hebben denk ik in de game
Maar dat is dus helemaal, denk ik zo. Want anders dan zou ik niet weten hoe dat het zou kan. We zijn dat tegen het ziel, nou, dan kunnen we elkaar soms wel delen, man. Maar na het ziel, dan is het wel goed. Ik ken met alle 14 mensen of skippers die in wezen in de vloot zitten, nou kan ik een gesprek aangaan. Daar kan ik ook net omheen te rennen dat ik denk van nou ik wil net met jou praten, ik wil net met jou praten. Nee, en dat is een fijn gevoel. Tenminste, dat vind ik wel, dat is het SKS-gevoel, vind ik. Ja, Eelke, Dohes is een serie makken. Ben er nou grote verschillen tussen die families? Eigenlijk is de SKS-familie geen grote familie. Ik ken die alle ben in verband onjaan dat ze met elkaar trouwd binnen en dat er een de groot meter trouwd is. Ja. Nee, het is de Friese beroepsskippers hier vroeger 4 keer per jaar een feestje. En dat weer zielen, want dat weer een feest voor hun. En dat hadden ze makkelijk dat scootjeszielen, maar dat hadden ze eigenlijk een beetje in eigen handen houden. En de Friese skippers, bevolking, vloot, beroepsskippers, dat is de SKS. Ja, en Pieter zei van ik ken mij alle 14 SKS-skippers een gesprek aan. Dus we zijn hier een grote familie. Maar ik meen altijd dat het toch echt wel hard en nijd weer, toch? Dus het boet het toch net altijd? Nee, maar als er 2 scootjes, je bent toons niet doen, ze zielen je 14 scootjes. En maar zodra er maar 2 binnen, zielen ze al het koor. Ja. Dus krijgen ze om het theater vroeger, en die had 3 meesten deerfiets om een sled met maar heen. Want hij wil het 10 centimeter vol is. En dan moest Joram man erbij fietsen. Dat is met 3 man aan de. Dat is wie spreken. Ja, oké. Maar we winnen. Winnen. Ja, je wil winnen. Ja. Maar ik heb het meer over dat die families, dat kennen al je goed met elkaar? Ja, prima met elkaar. Ja. Nee, zet Nou, het zou zou wezen dat de hier wel eens wat in de oor zijn heeft. En dat is wel opvallend in deze, bij de SKS. Dat men er soms dan nog weer naar het zien hierop rondkomt. Van die het ooit dat en dat in uw site zijn. En doe zijn zaak. En dat vind ik wel prachtig, want het jet er helemaal bij. Maar wat Pieter ik zei, ze binnen al volwoeksen. En ging ik heel goed met elkaar op. Zijn respect voor elkaar. Ja. Nou, is het heel mooi, die onleiding die staat nou juist van, er binnen een aantal skippers die hebben en die houden dat ik bij hun. Maar hier weer juist een discussie met Jalling van den Berg, de eco-coach, die het Jenne wordt. Ja, de nutjes en het ziet met appels hebben nou en tomaten, dames en heren thuis. Alles om fit en slank te blijven. Ja. Zet hem op, Elke. Maar daar wil ik het maar je toch nog even over hebben, want Pieter die hier er al over van de week, die zei van als we op die tour gaan, als we 12 keer in de week trainen moeten, en we beginnen dan mei in april en we gaan terug aan september zeg maar, dan kunnen wij als vrachtvaders net meer om mij doen. En dat is wel wet het dat kan ik me helemaal indenken dat hij daar bang voor is. Van, als dat gebeurt, dan valt een pad van de skippers af. Ja. Tenzij je, zetskippers hebben meestal op je skip en dan ben je weer vrij. Maar hoe slim is dat? Is dat slim? Ik zou dat heel slim vinden, ja. Want het echt, wat elke keer ik zei, dat is de cultuur natuurlijk van de SKS. Dat is begonnen met de vrachtvaders. Maar de scootjevaders vroeger al, dat ze snel kon varen. Dat is een wedstrijd hier. Dat wil vaar dat de SKS bestiert, dient het al in zijn wedstrijd. Ja. Maar je hebt toch 10 verloren? Ja, 10 verloren. Er wordt minder veen, misschien. Ze krijgen banen aan de wal. Ja, maar er zijn nog wel heel wat vrachtvaders bij. Tuurlijk. Bij deze vloot. Heel soort zelfs. Ja. Ja, als iedereen zijn eigen skip meenam, dan leidt Marie vol hele grote skippen. Want ze stoten toch heel Nederland in. En ja, dat is een beetje een aparte groep, zeg maar zeggen. Als u zei van, nou dat moet oors, dan kennen we in die IFK's. Maar dan moet die IFK's ik beginnen om 3 keer in de week te trainen. Want die ben al lang net aan het bij wie spreken. Maar die zit ik van, ik ga een eigen zaak en dit en dat en dat. Maar wat zou je een oplossing dan wezen? Want iemand als Gerhard Pietersma, die zei van, ik benader dit als topsport. En ik wil die mensen aan boord hebben die het goed zielen kennen. Dat is ik goed terug. Dat is toch ik goed terug dat hij dat doet. Maar wat vind je hem daarvan? Ja, ik snap dat van Gerhard wel dat hij dat doet. En Sabine natuurlijk nog wel een keer. Die zijn er helemaal vol van. En die zetten alles aan de kant van het scootjeshielen. Maar de oorsprong is maar die vrachtvaders. Ik zou dat echt schande vinden. Want ik snap Pieter ik wel. Want Pieter die heeft was Zwanenharmen en Sietse. Die zitten ik weer in die vrachtveert. En dat zou betutten dat die jongens uiteindelijk net meer meedoen kunnen. Omdat het te volle tijd kost. Ja. Wij zijn in de treintijden begonnen te trainen. Dus iedereen ben je hartstikke idioot. Ja, wij trainen. We hebben een klokje om te zien hoe het beginnen. Ja, toen hebben wij het verloren.
Daarna had Douwe het verloren. Douwe had zijn ik wil op een andere manier zielen. Die begint heel maart. Dan zeggen wij van best idioot, die zit er dan natuurlijk. Maar Douwe begint te ziel. En die had profijt gaan. Ja. Wij zijn kampioen worden, Douwe is kampioen worden. Douwe van Snits. Douwe van Snits Ja, is ja. En nu krijgt maar Gerhard kan wel zweren en zwetsen. Maar Matthijs moet kampioen worden. En als de 3 jaar eigenlijk ook kampioen is, dan zit ze door. Nou, maar wat ik ben. Dit is stoere skippermans praat. Ja, je natuurlijk. kunt toch echt gewoon dat muziekje? Ja, maar dat kan wel. Maar ik En dan bedoel, moet je net voor het kampioen nee, maar hij worden. moet eerst maar zijn resultaat mee hebben. Dat Ja. bedoel ik. Hè? Nou, ja, voorlopig dat resultaat doet het net meer. Hè, er zijn ook 3 skippen die de voorstag net meer zien hoe de nak staan, maar 25 centimeter liggen. Als die nou 1, 2 en 3 worden, dan had iedereen het horen hier. Oh ja. Dus Ja. dat soort Maar dingen. is het topsport? Ja, maar die ontwikkeling Nee, die je dus natuurlijk toch. He, die ontwikkeling van hoe je technisch zielen, Ja. dat je terug en dat mat ik terug, denk ik. Maar Je kan misschien nog wel volle lijkt meer wel dan. zijn dat je dat nog wel wat vasthouden. Ja, ik vind dat persoonlijk heel belangrijk dat echt die families, die vrachtvaarders, dat die nog mooi dan kunnen. Ja. Ik zou het echt spietig Maar vinden. je manier van trainen kan toch ik wel oors worden. Dat ontwikkelt Oh nee, zich toch. ik vind dat, ja natuurlijk, dat maakt natuurlijk Ja. ook terug ontwikkeling. Ja. En bier drinken? Het is een dilemma. Wordt er nog bier dronken? Ja, er wordt wel een zat bier dronken. Ja, oh ja, maar dat scheelt 20% in je prestaties. Zei de eco-coach, hè? Ja, ik heb het goed in mijn Nederland. Als het nou jongens bij mij is naar de prijsverdeling, dan had je morgen een beter programma. Ik Joet hebben weer een scootje-fan en die vonden we in de haven. Het wie even ziekje, maar ik hem vond hier in jachthaven de Rakken. Jelle Franke. Goedemorgen meneer Franke, mag je van boord komen? Jazeker, Johan. We gaan quizzen. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Meneer Franke, mag ik naast je komen? Ja, zeker. Het is wat lied, maar wel smoek. Nou, zo. Zij is het. Want je bent alleen nog op een paard, of net? Ja, ja. Mijn vrouw die, vindt het ik net mooi bij dit waar, maar ze maakt ik werken. En ze is minder gek op scootjes dan dat ik ben, dus ja. Ja, want jou bent er vol gek op. Ja, ik ga het altijd volgen. En, als ik in Friesland ben, dan volg ik het. Ik ga vroeger dus zelf een IMI-schild met Hilke de Vries nog. Op Jennewaard? Op Jennewaard. En nou ja, daarna dan stap ik wel eens op, of met amateursziel en zulke dingen wat. En ja, dat toch ken ik verschillende mensen. Het wordt nou natuurlijk wat minder, want ja, daar zijn al generaties doorheen gegaan. Ja, maar wij zullen eerst jouw kennis eens even testen. Ja. Vraag hier. Pieter Wilkes had een hitje gehad met het noemer oer het scootje de Oeraltus. Ook een scootje uit de SKS. Hit de Oeraltus. Vreemd is me wat. SKS. De Oeraltus, dat is de oude tank. Ja. Heel goed. Ja. Hij deed het goed. 1 punt. 1 punt, nou, geweldig. Nog 2 keer. Waar van deze drie Mali had net Skipper West op het jouwse scootje? Dirk-Jan Rijenga, Anne Tjerkstra of Berend Mink? Berend Mink. Vraag 3. Berend Mink is nou skipper op de hele mannen. Maar hokker scootje wat hij 2 keer kampioen. Mijn grauw. 3 punten! Maar Franke, hoe zit het met jouw knoperij? Nou ja, ik had de eerste jongen, die vond ik net zo moeilijk, maar ze worden daar gewoon moeilijker, hè? Ja. Haha, Bouke. Hey, goedemorgen. Is hem goed oefenen? Ik heb hem heel goed oefenen. Dat mag ik wel even, hè? Ja, nou juist zeker. Nee, wat de dag is, Joert, is de dubbele schootsteek. De dubbele schootsteek. Ja. Nou, daar gaat hij. Meer is het nou. Ja. Nou Jelle, eitje. Zullen we dat op muziek niet? Ik weet er al niks meer van. Even zien. We beginnen. Ja. Nou. Oké. Wat voor meer? Ja. Ik weet net dat er goed is. En stop de tijd. Oh, laat hem even zien, laat hem even zien. Nou, hij zit er net erop. Nee, hij zit er net terug, maar we... Bouke, Ik weet de net dat het goed is intentie trouwens, weer hè? wel goed. Ja, die weer heel goed. Het is geen knoop. Nee. Maar die intentie weer wel. Ik haal er wel in 1 punt voor. 1 punt. 4 punten. Dat vind ik reaal berekenen. Hè? Toch? Jelle, maar daarmee is het nog niet klaar. Nee. Je moet geen terug. Waar wint er morgen op Lemmer? Nou, ik denk dat Snitsmoorn wint op de Lemmer.
Nou, dat hoop je voor Jelle, want dan komt er aan de kop van het klassement. Voorlopig nog net. Maar dat weten we morgen, als het morgen trok. Wat denk je hem, Ilke? Ik ben wel heel benauwd. De berichten zijn net zo heel best. En hij zit op West, dan komt er de Hulle baai in. Ja, dan krijgen we de Hulle Isselmark, komt eigenlijk de baai binnen. Het is dan meer de golven, toch? En scootjes ben net bouwd op die golfslag van Isselmark. Dat is... Nee. Als dat gebeurt, dan zou dat betekenen dat we tongens die 2 wedstrijden hebben. Ja. Toen zie 2 wedstrijden. Nee, dat hebben we sowieso. Er binnen al 2 wedstrijden. Mooi, nou, ja, want die van Joert, die we toen zitten morgen alweer in hellen. Dus als die morgen al last wordt, dan is die gewoon fort. Ja, dan doen we toen treinen, hè? Ah ja, ik heb het en vreten morgen dan. Kunnen dan ja, kennen we dan ook niet in. Ja, en de jongens ken ik nog wel. We zien gewoon 24 uur terug. Dat kunnen dus het schelen. En daartussen terug even scootjesjournaal. Nou, maakt ik net dus onzin. Morgen dus windkracht 5, 6, misschien uit het westen. En het wordt 18 graden. En dan ben wij er zelfs ik weer. Maar het scootjesjournaal graag ontmoeten.